Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties. Ja, welkom terug weer bij Thuis in Limburg. Nog altijd vanuit de Weerterbergen in Weert. En wij zijn aanbeland bij onze muzikale gast. En dat is vandaag niemand minder dan Matti Bugatti. Matti, hartelijk welkom. Ja, goedemiddag. Hallo. Ik hoor een mooie harde G uit Amsterdam. Ja, dat klopt. Al ben ik weer een paar jaartjes terug in Limburg, maar ja, het zit er nog steeds in, hè. Ja, het zit in het bloed, zeg ik wel eens. Voor de mensen die je wat minder kennen, wie is Matti Bugatti? Nou, Matti Bugatti is de bloedeigen broer van misschien in Limburg denk ik wel iets beter bekende meneer Kesketoe uit Geleen. Matt Rademakers. Ja, Matt Rademakers is mijn bloedeigen broer. En ja, eigenlijk is het ja, het bloedkruip wat niet gaan kan. Hè. Dus 2005 was voor mij zoiets van Amsterdam. Ik had het wel allemaal gezien. En ja, ik wilde gewoon weer terug naar mijn familie. Dus tegenwoordig vaker in Limburg te zien? Tegenwoordig heel vaak in Limburg, maar ook heel vaak boven de rivier, hoor. Ja, want ik neem aan dat daar die Hollandse feesten en die Amsterdamse parties, en, die zijn daar natuurlijk veel populairder. Ja, dat is ook wel zo. Dat is ook wel zo. En met name de smartlappenfestivalletjes, hè. Ja. Dus die zijn toch, sorry voor Limburg, je hebt in Limburg 2, 3, 4 smartlappenfestivals. De rest ben ik dan zeker niet geweest als er nou mensen heel teleurgesteld zijn. Maar ja, je moet toch pakken, als je Utrecht bijvoorbeeld neemt, dat is ja, Islands grootste smartlappenfestival. Ja, maar wij hebben hier onze Limburgse muziek, dat vinden we natuurlijk veel mooier. Ik weet het, maar iedere dag een stukje bief, dat gaat ook vervelen. Hè? Nee, dus, dat is ook heel waar. Dus het is wel handig om af en toe een beetje. Ik heb ook wel een aantal Limburgse liedjes, maar ja, die G die krijg je er niet uit. Dat gaat er niet uit. Nou, doe je met name veel covers ook. Marco Borsato bijvoorbeeld hebben we voorbij zien komen in je repertoire. Weet je, ik ben opgegroeid met de Jordaanese liedjes allemaal. André Hazes. Ja, onder andere Manke Nelis, Mieke Telkamp, noem het maar, allemaal dat soort gasten. Maar ja, na verloop van tijd. Eigenlijk moet je pakken in de tijd van Danny de Munk. Dat was eigenlijk ook mijn jeugd. Een paar keer was een kaart en dan kon hij het niet betalen als hij verloor. En dan werd ik het podium opgedropt. Zo van, als jij niet kunt betalen, dan gaat je zomaar zingen. En zo is het een beetje. En toen ik een beetje succes kreeg, ja, dan werd mijn vader zelfs uitgenodigd om te komen kaarten. Want ze wisten toch dat hij verloor. Okay. Dus ja, dat is voor mij wel een goede leerschool geweest. En hoe lang zingt Matti Bugatti dan al? Matti Bugatti zingt vanaf zijn 6e en ik ben nu 43, dus tel het maar uit. Lang genoeg in ieder geval. Ja, lang genoeg. Hoe zit het met cd's? Komt er nog wat moois aan? Nou, in 2013 sta ik 30 jaar op het podium. Dus er zit iets in het vat met Matti Bugatti en dan een hele cd. Want die is er nog niet. Ik heb wel in 2008 bij het jubileum van mijn broer mogen meevaren met 4 liedjes op zijn cd. Maar het wordt nou toch wel tijd voor een eigen cd'tje. Toch wel. Dan gaan we daar eens even op wachten. Gaan we eens even kijken of dat cd'tje er zeer zeker moet komen. We gaan even jouw zangkwaliteiten testen. Oh, ja. Maar voordat we de bühne vrijmaken voor Matti Bugatti, heb ik nog een prijs voor u weg te geven. Want u kunt namelijk een verblijf hier op de Weerterbergen gaan winnen. Het enige wat u daarvoor moet doen is om heel even de volgende vraag te beantwoorden. Dat is namelijk, waar komt zijn broer van Matti Bugatti, waar komt hij vandaan? Uit welke Limburgse plaats komt de broer van Matti Bugatti? Heeft u net niet gehoord? Kijk even op zijn website, staat er ook op. Mail het even naar redactie@tvl.nl en wellicht vindt u wel hier een verblijf op de Weerterbergen. Genoeg gepraat, het is tijd voor muziek. Uw applaus voor Matti Bugatti. Een lach en groet en blij gezicht en vogels zweven naar het licht. Ach, het lijkt zo gewoon, maar toch is het bijzonder. Een kind dat lacht, dat naar je zwaait. De wind die door de bomen waait. Ach, het lijkt zo gewoon, maar toch is het een wonder. Het leven gaat zo snel voorbij. Dat geldt voor jou, maar ook voor mij. Oh, laat de zon in je hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven. Ach, het duurt maar een leven. En die mag meezingen. Laat de zon in je hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven. Ach, het duurt maar heel even.
Het strand, de zee, de volle maan, de sterren die aan de hemel staan. Ach, het lijkt zo gewoon, maar toch is het bijzonder. En ben je soms niet blij gezind, kijk naar de glimlach van je kind. Ja, dat maakt je weer blij, ja, dat maakt je weer vrolijk. Het leven gaat zo snel voorbij, dat geldt voor jou, maar ook voor mij. Oh, laat de zon in je hart, ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven, ach, het is maar een leven. Oh, laat de zon in je hart, ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven, ach, het duurt toch maar even. Ben je niet gelukkig, heb je soms verdriet, kijk dan naar de zon en zing dit lied. Nou, met z'n allen, laat de zon in je hart, ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven, niet vergeten, ach, het duurt maar een leven. Oh, laat de zon in je hart, ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven, ach, het duurt maar een leven. Dankjewel. Ja, en van Laat de zon in je hart gaan we door met het Kickstarter-spel. Dat doen we natuurlijk met René Tros, de trainer van MVV. Die heeft natuurlijk een licht voordeel als voetballer. Maar Matti Bugatti, trouw Ajax-fan heb ik begrepen. Hè, ja, natuurlijk. logisch. Ja. Met die schoenen. Ja, met die schoenen. Kijk even naar die schoenen, dames en heren. Wat schuift er als ik je laat winnen? Ja, daar hebben we straks nog even over. Ik denk dat je dan ten goudvissen water mag geven. Nou, ik denk, als je daar een paar dopjes onder gooit, je weet nooit, het kan een succes zijn hoor. Maar die vis die wordt wel een beetje zeeziek taak als jij gaat schieten Oh, dat natuurlijk. maakt niet uit, hij is gevoerd, dus hij moet niet klagen. Oké, goed. Wie gaat er beginnen, heren? Zal ik beginnen? De trainer begint 3 pogingen. Het record staat op Hij is links, 220. dus we staan goed om, hè. Zeker. Oei, dat was nou. Ik ging voor de... Ik zeg er wel bij, ik heb helemaal niks met voetbal, hè, dus ik weet niet wat dit gaat worden, maar... staat niet heel voor. Dat bedoel ik. Nou, we hebben 1 dode vis met 0 punten. Ik zal er meer voeren. Tweede poging voor René Trost. Kijk, vol erop, 80 punten. Maar dit toch even moeten oefenen, hè? Ja, dit is kennis en kunde. Want ik was toch van de vrije trappenvreugel, of niet? Nee. Hey, maar die eerste die telt Ik mee? was voor de Van de kopballen. penalties. De kopballen. Oké, we gaan naar de derde poging voor... Nee, tweede poging voor Matti Bugatti. Telt die eerste mee? Die eerste 0 Dus die nou telt moet mee. ik echt scoren. Ja, ik zou het maar doen. 50. Ja. Niet slecht. Niet slecht. Maar het is een begin, hè? Laatste bal voor René. Nou, we gaan toch voor die 100 niet. Wie weet. En weer op de 80. Nog een keertje 80. 160 punten. Dat betekent, Matti, dat je helaas niet meer kunt winnen. Want je kunt er maar op 150 komen. Maar toch even voor de eer. Ah, knip het eruit. Maak het uit. Ik zou zeggen, mensen, moedig hem even aan. Geef er applaus erbij. Kom. Hup. Oké. Ja, netjes. 60 erbij. 110 in totaal. 160 voor René Trost. Je mag hem toch even feliciteren. Ja, ik heb hem betaald, hè, dus. Dankjewel. Helaas geen record, het staat op 220, maar morgen wordt het misschien verbeterd. Dan ook weer thuis in Limburg, dan ook weer met een gast uit de sportwereld. Niemand minder dan Wim Dusseldorp komt dan hier naar de studio. We hebben ook weer muziek, we hebben ook nog een hoop andere gasten. Dus morgen vanaf 8 uur 's morgens gewoon weer kijken. Tot dan, hoi. Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties.